Toen had ik het in de groepsapp gegooid bij mijn kameraden. En die zeiden nou ja jongen, je bent hartstikke gek. Maar als dat doet, dan gaan wij wel mee. Mij zo'n 15 meesken werkt het wiebe van de wal van Jestemar on zijn eigen scootje, de broekophouder. Dit wordt het tweede scootje in Jestemar dat ek wedstrijden zielen zal. Een dream die het uitkomt. Ik ga sinds 2014 meezield op het woord, wie heeft tot 2016. En eigenlijk daarna altijd wel het idee gehad van, nou ja, ooit wil ik wel eens een eigen scootje hebben. Het lijkt me geweldig om dat mijn ploeg te doen. En we hebben dit hier in de feesttent in Sleert. En toen zie ik de wedstrijd tussen al die meesten en dacht ik van, ja, verdikke, nou maar dat ik maar eens wezen. Het scootje leidt zo'n kwad in de haven van Jestemar. En de groep kan dan ook beginnen met het opknappen en skimmeitjen. Het houtwerk moet al keer opnieuw lakken worden. De roeven binnen moet opnieuw betimmeren worden. En wij willen er eigenlijk dan een boordmotor in hebben. Want ja, wij hier in Jestemar is best wel een uithoeken als snel emmer mast. En dan is een motor wel makkelijk. En verder ja, we hem verven. Hij bloot wiet, alleen een paar accenten verhoren we. Wiebe wil zo heeg mogelijk eindigen. Maar hij bloot wel realistisch en vertelde zijn team het volgende. Jongens, als we er eerst maar willen in hebben en een beetje plezier, dan komt dat zielen vanzelf wel. En daar denk ik wel vanuit. En als we dit zien worden of tollen worden, dat is hartstikke mooi.